zo lang mogelijk zelfstandig wonen in Franeker. We zijn op de Sjaardemastraat in Franeker, vlakbij het Kaatsveld. Heel mooi hier, het Kaatsveld. En een supermarkt, ook altijd handig in de buurt. En we lopen nu naar Jannes en Geertje. Ik zie ze al staan. Hier is het huis waar Jannes en Geertje wonen. Prachtig pand. Geertje is mijn dochter, ze is 33 jaar. En Jannes is mijn schoonzoon. Waar ben je, Jannes? 41. 41. Ze zijn getrouwd. En we gaan nu naar binnen en we gaan in hun huis kijken. Gaan we naar binnen. Ze huren zelf hun huis, regelen zelf licht en water en de maaltijden en krijgen de zorg van de bedstichting. We gaan open. En dan gaan wij zo naar binnen. Een kijkje in de badkamer, waar onder andere een veilige thermostaatkraan gemonteerd is. En een kijkje in de woonkamer. En hier staat de piano. En het is wel heel handig hier, want er is een intercom, zodat ze eigenlijk altijd, 24 uur per dag, even contact kunnen maken met de begeleiding als er wat is of als ze wat nodig hebben. Dan hadden jullie ook iets heel handigs om het raam open te doen. Kan je het even laten zien? En dan gaat boven het raampje open. Even dat kunnen zien. Deze heeft ook haar eigen keuken. En heel handig kan ze daar de pannen pakken en zelf koken. Deze heeft een inductiekookplaat en dat is namelijk hartstikke veilig. Dit is onze kaas en ik zorg ervoor mama een bakje koffie krijgt. Ze doet er altijd vaak. Hij komt er ook vaak in een weekend langs. Dus 2 is 1. Mama heeft er altijd. Dit is zoetjes. We gaan er even voor zitten met een kopje koffie en een plakje cake. En we vragen Geertje om het zorgplan van de Partij voor de Arbeid Friesland te overhandigen aan de gedeputeerde Janne Wietske de Vries. Ik geef aan Janne Wietske. Nou, dankjewel Geertje en Jannes natuurlijk ook. Mooi dat we dit zorgplan hebben, want dat gaan wij aan staatssecretaris Martin van Rijn aanbieden. En we hebben dit plan samen met onze Partij van de Arbeid wethouders gemaakt. En hiermee gaan we de staatssecretaris helpen om zorg op maat voor iedereen in Nederland toegankelijk te maken en betaalbaar te maken. En dan hopen we natuurlijk dat iedereen net zo gelukkig kan wonen als jullie dat doen.